De burgemeester heeft de ambtsketen om, maar heeft dat bijzonders gebeuren, snap je toch wel, hè? Ja. Van deze kant, Hans. Ja, kom maar door. Welkom terug wat betreft Elheim vandaag voor de tweede keer. Maak even plaats voor de burgemeester. Even plaats maken. Ja, applaus. Burgemeester in Borg zien we aangeland bij de prijsuitreiking van het Kinjer OLS 2023. Met op de bühne wethouder en burgemeester van Sittard Geleen en de voorzitter van de stichting die het OLS organiseert. De OLS-president Anoushka Koopmans kreeg nu het woord. Hij in de snikheite tent. Het is wel een lekker windje en af en toe wat schaduw. Dus op zich hebben we een prima dag gehad, ook qua temperatuur. Hier vandaag in Born. We zien heel wat prijzen te vergeven en de prijsuitreiking gaat ook meteen beginnen. Wordt alle kinderschutterijen op oorlog zijn. En van 5 daarvan wil ik de nummers 3, 2 en 1 noemen. De eerste. Ik probeer mij te luisteren bij de wedstrijdonderdelen. De beste houding is aan de beurt. Is voor de hovenier uit Montfort. En Montfort wint de derde prijs bij beste houding. En de wissel Born. Born wint de tweede prijs. Bij het wedstrijdonderdeel beste houding is de Bron uit Meerbeek. Meerbeek heeft al een prijs binnen voor de beste houding. We hebben heel veel prijzen, dat zei ik al. En al die uitslag werden straks bij elkaar opgeteld, of die zien al bij elkaar opgeteld. En dat leidt natuurlijk over een minuut, wat zeggen, een minuut of 20 tot de echte winnaar van dit kinder-OLS. Dus dit waren alleen nog maar de beste houding. Alleen met heel goed, fantastische Jelsuur vandaag. Maar toch hebben we de nummer 3, 2 en 1. De derde plaats is voor Sint Dionysius uit Schinnen. Ook Schinnen heeft een prijs binnen. De tweede plaats is voor Svettibold en Westerborn. En Born heeft al een tweede prijs binnen. En de eerste prijs je ziet wie druk het is hier aan in de tent. In Eindhoven, Guttekoven. De school van Eindhoven, Guttekoven heeft ook een wedstrijdonderdeelprijs binnen. Ik heb even niet opgelet welke het is. Dan ga ik naar het derde onderdeel. We zien bij het derde en onderdeel. dat is het creatiefste bordje. Het creatiefste bordje, dat is zeg maar gans aan het begin van de optocht geweest, die we vanmorgen live hebben uitgezonden. Is Sint Dionysius Schinnen. En Schinnen had de derde prijs bij het mooiste bordje. De bordjes waren gans vooraan in de optocht bij iedere school. Is voor de Juik in Roggel. Roggel heeft de tweede prijs bij het beste bordje. En de eerste prijs en ook de eerste plaats. Is voor Svettibold en Westerborn. En Born heeft opnieuw een eerste prijs bij het mooiste bordje. Dus de school die het doenst in de buurt zit, heeft al behoorlijk wat prijzen binnen. Zet kijk goed. We gaan naar het mooiste vaandel. Onderdeel van zo'n schutterie is natuurlijk de vaandeldrager. Weer een prijs voor Eindhoven Guttekoven, dit keer voor het beste vaandel. Grubbevors, tweede bij het beste vaandel. En het creatiefste vaandel. En Roggel heeft opnieuw prijs. Het mooiste vaandel is meegetrokken in de optocht door de Zwiek uit Roggel. Het zien nog de wedstrijdprijzen tussendoor. Het schieten, weer het beste geschoten vanmiddag op de Schuttersweg. Derde plaats. Is voor de Keienbeek. Een prijs voor het Belgisch-Limburgse Beek. School de Kei. De Kingbeek Grevenbeek en Oppig. Grevenbeek Oppig. De Kingbeek heeft de tweede prijs, de beste geschoten. Bij het schieten is de samensprong en de kampioen het Grubbevors. En Grubbevors heeft het allerbeste geschoten vanmiddag op de Schuttersweg
jullie zeggen allemaal, jullie hebben met de Winbucks. heel goed gedaan, want ik heb natuurlijk allemaal doen die ingezeten. Ik kon niet alle En Ribbenvos heeft dus het allerbeste geschoten en waarschijnlijk dan ook erg goed geoefend de afgelopen weken. En weken. dat is de prijs Dus. voor de show die op de meeste wedstrijdonderdelen, ja, al die punten bij elkaar, de meeste punten heeft gescoord. En dan wil ik het even heel erg stil hebben. Ik weet niet of dat gaat lukken. En dan nu de uitslag. De totaalscore. Want wie heeft het kinderrolles 2023 in Bogen gewonnen? Wie gaat er vandaag met het ummeke ik denk dat we nog de derde, eens? tweede en eerste prijs krijgen. Dus Ja, dat is spannend. En ik hoor hier ook alleen de eerste prijs noemen. we krijgen alleen de De winnaar te show horen. die het ummeke Dus. gewonnen heeft vandaag hier in Bogen is de Kingbeek, het Grevenbeek en Abbeek. Grevenbeek Abbeek, de Kingbeek, wint het kinder-OLS 2023 in Born. En daarmee hebben we een prachtige winnaar. Ik wil graag de Kingbeek, het Een Grevenbeek en school. Abbeek hier op het podium hebben. 4 plaatsen die nog naar boven komen natuurlijk. Om het ummeke in ontvangst te nemen. En door mij zo meteen, misschien zien ze wel met de fiets. Want ze kunnen misschien horen hoe ze lopen, zo doen en is het. Kijk eens, daar komen ze nou aan. De Kingbeek, Grevenbeek, Abbeek, dus de winnaar van het OLS In de discipline, 2013. dames en heren, als de Kingbeek naar We boven hebben geen komt, tweede, geen in de derde procedure. oorlaagsleed van Manon en Cliff. Dus het was de club met het koningspaar. De vaandeldrager, de tambometer, de borstensdrager, alle punten zijn die ingeteld. Deze medailles weer omgekregen. Alle kinderen die hebben meegedaan. 36 schoolkinderen hebben de Kingbeek gewonnen. Ze zien met de fiets heel baan gekomen en kunnen dus dadelijk het ummeke metnemen op de fiets. Alle 36 kinderen krijgen een medaille. Zie je dat hier? En daarbij hebben we dus een winnaar voor dit seizoen. De eerste binnen het OLS. Dierdagen, maar ook de begeleiders van de schutterieën van Abbeek en Grevenbeek. Ik heb mensen gezien van Sint-Willibornus Abbeek en van het Heilig Kruis Grevenbeek, die de kinderen de afgelopen maanden hebben begeleid op de school. En dat dit dus geleid tot de overwinning van de basisschool Abbeek Grevenbeek. Door natuurlijk de uitreiking van het ummeke wat we live meemaken. In het OLS-lied van 2023 die wordt gezongen.
gebeurt ieder jaar opnieuw. Het plaatselijke OLS-lied 2023, Bijijn in Borg. En Noeska Koopmans, de OLS-president, moet natuurlijk wel nog de hoofdprijs uitreiken. We kregen nog eindelijk keer de jel van de Kingbeek, Grevenbeek, Opbeek, de winnaars dus van het Kinder-OLS 2023. De jel die we vanmorgen al gezien hebben in de optocht, die live te zien was bij ons op LA televisie. Pieter Meekels, voorzitter van de OLS-organisatie, zal het ommekeer komen uitreiken. Uitgemaakt door kunstenaar Haberts uit Schinnen als het niet vergis. Het ummeke stijgt op een houten draagbaar en de kinderen moeten door mij op de fiets naar de truc naar Grevenbeek en Opbeek. En het mooie is dat Roy Verheijen de vorig jaar miste, waardoor het OLS in Born kwam van Sint-Willibordus Opbeek, samen met een collega van Schutterij Eendracht, Grevenbeek Papenhoven, het ommeke het hoog mogen houden. Dus het ene moment missen en het andere moment winsten het kinder-OLS. Ook dat is een mooi pleitje dat we hier vandaag gezien hebben. En dan sluit ik met dit gejuich en deze overwinning sluit ik af vanuit de feesttent in Born, waar het kinder-OLS dus nu voorbij is en alle kinderen de bussen ingaan en terug in huis gaan. En wij ons de komende dagen gaan voorbereiden op een groot OLS. Zondag 2 juli hier in Born met 135 schutterijen die ook weer in de wedstrijd met het scheten gaan strijden om. Namens cameraman Tom Reinders en mijzelf de groetjes vanuit Borg. En in ieder geval wie zondag op het OLS. Zoals je hebt, als je ziet neemt.